Meneer Ploegaert, we staan hier bij een rijksmonument. Vertel. Ja, het is een heel bijzonder monument natuurlijk, hè, wat in 1948 meen ik uit gebruik is geraakt, hè, omdat de tramremise toen stopte. Maar nog wel inderdaad in oude glorie hersteld zou moeten worden. Dus ik hoop dat we dat samen met de tramhuisjes die we hier ook vlakbij hebben staan, dat we die weer in de oude glorie kunnen herstellen. En kunnen kijken hoe we inderdaad dit weer een mooi beeld kunnen geven voor Draaibrug. Want volgens mij heeft de gemeenschap van Draaibrug er wel recht op. Ze zijn er al jaren mee bezig om te kijken of dat lukt. En wij als gemeente ook. Wij zijn in feite een beetje namens het Rijk hoeder van de Rijksmonumenten. Dus wij moeten er ook wel zorg voor dragen. Maar het is niet altijd eenvoudig, want het zijn complexe gebouwen. Dus tramhuisjes valt op zich wel mee. Daar moet wel iemand flink in investeren natuurlijk, maar de tramremise die u achter mij ziet is toch een heel complex gebouw om dat weer een status te geven die het ook inderdaad verdient. Maar dan wel anders dan natuurlijk als de oorspronkelijke tramremise. We hebben hier vroeger nog de Zeeuws-Vlaamse tramwegmaatschappij gehad, de ZVTM. Nou, dat was, ja, de naam zegt het al natuurlijk, dat was toch een mooi geheven hier in onze streek. Op grond waarvan je natuurlijk kunt zeggen van nou, dat is de historie van Draaibrug. Zo klein of het ook is, maar het was hier natuurlijk wel echt een draaipunt van de trams. Dus het was midden in de samenleving hier zo. En ik denk dat we dan moeten kijken of we die historie toch weer kunnen herbouwen. Wat is de meerwaarde voor de omwonenden? Ja, wat ik aangeef ook, het is zo historisch hier ook. Hè. Iedereen kent de tramhuisjes, iedereen kent de tramremise. Vroeger ook, we hebben de bushalte hier vlakbij nog. Dus iedereen stopt hier inderdaad ook voor. En je ziet dat langzamerhand zo'n gebouw in verval raakt. En ook de tramhuisjes op zich natuurlijk. Hè. Dat kan heel snel gaan op korte termijn. Hè. Maar we zijn nu al jaren bezig om te kijken of het toch opgelost kan worden. Dus de meerwaarde denk ik voor de omgeving is dat de gebouwen echt weer een mooie status krijgen en herbouwd worden in die zin. Vernieuwd worden, gerenoveerd worden. En dat die nog zeg maar decennia hier een trefpunt kunnen zijn. Maar dan zal het een nieuwe functie moeten krijgen, behalve de huisjes en het wachtlokaal, daar kan je wonen. Maar de remise heeft dan een functie nodig. 2 jaar geleden is er een onderzoek gedaan naar de mogelijkheden. Hoe kijkt de gemeente daar nu tegenaan? Klopt, we hebben, ook al zijn we geen eigenaar van het gebouw, hebben we wel aan Boei opdracht gegeven om te kijken wat voor mogelijkheden zijn om zo'n gebouw ook financieel mogelijk te maken. Hè? Want ik bedoel, er moet flink in geïnvesteerd worden. Het aantal filantropen die hier rondlopen is beperkt. Dus je zult toch iemand moeten vinden, denk ik, die bereid is om te zeggen van nou, er zit een soort verdienmodel op dat ik inderdaad kan kijken, kunnen we het gebouw restaureren en kunnen we dan een functie geven. Bijvoorbeeld wat uit Boei naar voren kwam om een soort bed and breakfast van te maken. Woning met bed and breakfast. Het gebouw leent zich daar wel voor. Je zult natuurlijk moeten moderniseren en moeten aanpassen en voorzieningen aanbrengen. Hè, want er zitten volgens mij nu geen badkamers in. Maar ik denk dat als je een bed and breakfast hebt, dat je dan wel de goede sanitaire voorzieningen moet hebben van heden ten dagen. En dat zul je wel moeten kunnen bedruipen middels bouw mogelijk van enkele woningen. Het is bekend op dit moment en ik hoop dat er over enkele maanden toch wel duidelijkheid is over de mogelijkheid van het toevoegen van woningen. Nou, als dat doorkomt, dan zou je kunnen zeggen van nou, het perceel wat ernaast ligt, als je daar 3 kavels zou kunnen doen met woningen, dan zou dat een soort kostendragers kunnen zijn om de tramremise zelf te renoveren en ook weer een nieuwe functie te geven.